Ik heb hier ook mijn navigator bij de hand. Je kan dat hier ook vastmaken met die elastieken, hè? Ook wel interessant. Sla rechtsaf naar Castanjestraat. Ja, iedereen zit te kijken naar die fiets, want die fietsen zijn natuurlijk wel bekend, maar er is nog altijd geen dropzone hier. Rechtsaf naar Bossenstraat. Je ziet, mijn navigator is ideaal voor mensen dus die zo'n fiets huren, omdat je dus nutspunten hebt en ook je kan veranderen direct van taal. Het is volledig gratis, hè. Dus ja, opnieuw de oproep naar de gemeente Hulst. Ik vermoed wel dat het daar is dat het beheer de opdracht gegeven geweest is. Of met andere externe diensten. Toch wel de mogelijkheid graag om hier een dropzone te zetten. Kijk, we hebben hier die hub. Maar we hebben geen dropzone, dus geen deelfietsen op deze parking. En die fiets helpt bijzonder, want ik moest zijn in België en dan hier snel terugkeren. Geen tijd om een taxi te boeken. Het probleem is met de taxi, je kan vanaf 30 minuten, maar je moet ook wel het vooraf doen of het kan wel langer duren. Dus de fiets was de enigste optie. Ja, dus het verhaal is nu wel bijzonder hek. Dus ik moet terug naar Vogelwaarde. Maar ik moet eerst die fiets gaan afzetten. Dus ik moet nu die fiets gaan afzetten in Waterzande. De taxi daar boeken heb ik al vooraf gedaan. Om terug te keren naar hier. Ja, in de meeste gevallen combineer ik natuurlijk wel de logica van openbaar vervoer met de deelfiets. Als er de tijd ervoor is, zet ik dan de fiets in Hulst en neem ik dan direct openbaar vervoer of die taxi naar hier. Hè. Die fietsen zijn echt bijzonder praktisch. Het zijn eenvoudige fietsen, nee, echt eenvoudig, maar boy, je hebt toch wel die kracht van de motor die voldoende is voor je verplaatsingen hier en zelfs bij hevige wind. Hè. Ja, ik heb in veel twee mogelijkheden hier. Oftewel moet ik terug naar Hulst fietsen. Hulst Havenfort of busstation. Oftewel hier. Maar bon, ik heb deze locatie gekozen, want je hebt daar ook nog even de frisse lucht van de Parkpolderzone. Hè.
Het is echt een fantastisch transportmiddel dit hier. Ik mag zeggen, ook in Antwerpen bijvoorbeeld, Sint-Niklaas, zijn er zoveel dropzones. Dan kan je die fiets constant gebruiken. Hè. En ik hoop dat deze video toch kan dienen voor iets. Voor opnieuw die oproep, alstublieft zet dropzones in vogelwaarde. Satelliet volgen uit. Dus ook toeristisch interessant opnieuw voor de locatie tussen Grens dan Hulst. Kan je de tour doen hè, van Walshoorden daar. Zo de zone van camping De Vogel. En die dropzones, dat is in feite een digitaal punt. Hè. Dat kost in feite niets. Dat is gewoon digitaal op het net via het GPS-systeem een bepaalde locatie. En dat is alles. Dus hier idem camping De Vogel, zo een interessante locatie zijn om hier deelfietsen te zetten. Hè. Dan kunnen de mensen direct naar Waterzande, kunnen naar Hulststad.
Er is nog een beetje publiciteit voor die fiets. Hè. Ik zeg, dat valt bijzonder op. Zo, de route nu naar Kloosterzande. Maar je mag het hier ook niet onderschatten, het neemt wel zijn tijd. Hè. Ja, met de auto, het gaat allemaal vlug, maar bon, als je komt van uit België, dan Hulst binnen en dan nog hier die regio's. Dus ben je wel snel een uur onderweg. Sla linksaf naar Plattendijk. Duits eingestellt. Dus mijn applicatie kan je ook zetten in direct een andere taal. Dat maakt het ook wel interessant. Ik heb nu even Duits gezet. Sla rechtsaf. Het voelt ook wel sportief aan, want er is wel wat tegenwind. Ja, nu is het wel uitzonderlijk dat ik het zo moet oplossen. Maar opnieuw, normaal gezien is het bestemming Hulst, Havenfort, stad. En dan van de stad de flextaxi naar huis. Hè? De normale werkwijze.
Ja, daar is de Connection Lane 10. Dat is 1 bus per uur, dus ja, voor de flexibiliteit totaal niet praktisch. Het kost ook enorm duur, €6 van Hulst naar Vogelwaarde. Ja, hier zie je ook vaak dezelfde mensen op de route, hè. Met de hond, met de fiets. Goeiedag. Kloosterzande. Biegen Sie leicht links auf Kurzlein ab. Dus opnieuw hier een hub. Dus de mogelijkheid vanaf 30 minuten. Hè. Biegen Sie rechts auf Klosterstraat ab. Van hub tot hub. Maar ik zeg zo'n fiets, natuurlijk als je vertrekt met de fiets en dan opnieuw moet combineren met die taxi voor de retour, is die altijd zo evident. Is het gemakkelijker tot je bestemming met de fiets. Natuurlijk waar er een dropzone aanwezig is. Hè. En de fiets valt op. Alleen moest Hulst nu commercieel zeggen, hop, we zetten nog een keer 5 fietsen in Vogelwaarde, in Kloosterzande. Ook in Terreincamping De Vogel, dat zou toch direct marcheren. Hè? Biegen Sie links auf Willem-Alexander-Straat ab. Ja, normaal gezien moet ik hier links, is het iets korter, ik ga nu wel rechtdoor. Dus hier is men ook 10 kilometer van Hulst. Het is een andere hoek. Biegen Sie rechts auf Hulsterweg ab. Ja, moet je normaal inslaan.
Walsoorden. Ook altijd belangrijk kijken hoeveel kilometer dat er op de batterij beschikbaar is. Hè? Biegen Sie scharf links ab. Biegen Sie rechts ab. En dan hier moet je het tweede fietspad nemen. Dus ik heb mijn taxi gereserveerd aan Baarhoed. Maar ik vind het wel goed dat ik nu even in een situatie ben van ja, een soort overmacht. Dus dat ik niet kon de fiets afzetten, overstappen op de taxi naar huis. Maar een situatie dus fiets nodig en dan pas de fiets kunnen terugzetten en de taxi moeten nemen. Zo is het ook wel duidelijk op de video dat het hier toch wel moet veranderen naar een logische werkwijze. Kijk, het heeft hier ook lang geduurd vooraleer dat er deelfietsen gekomen zijn. Jaren en jaren totaal niets, enkel een bus per uur. Die flextaxis zijn er nu, dat is wel een goede zaak. Ja, die deelfietsen met beperkte dropzones zijn er. Maar bon, het moet verder uitgewerkt worden. Ik zeg, mensen die wonen in Vogelwaarde hebben ook het recht om te vertrekken met de fiets en de fiets te kunnen afzetten. Ja, ik voel hier al de spanning verminderen van de batterij. Ik zit waarschijnlijk onder het minimum, zal ik straks zien. Het is wel van belang hier, dat is voor de team onderhoud van die Donkey Republiek, dat ze toch regelmatig die fietsen komen volladen. Want zoals deze hier had een start van 33 kilometer, maar dat is niet voldoende. Als je dus verschillende locaties moet zijn, moet er toch wel 50 kilometer ter beschikking zijn. Ja, dat wordt manueel hier, beginnen te voelen. Zo kan ik hem zetten in een lagere versnelling. Hè. Ja, het is hier net bergop, zeg. En het is een stuk zwaarder, de e-bike, dan een gewone fiets.
Ja, je zit al aan, even kijken, de grens tot Hulst 5 kilometer, dan Vogelwaarde 10 erbij, is al 15. Ja, en dit gedeelte toch ook wel 12 kilometer van Vogelwaarde, 27. Ja zeg. Er is ook geen display hier. Je kan natuurlijk wel online zien. Ja, Daschen is 2 uur onderweg, amai. Met een pauze. Ja, wat hè. Gewoon de Daschen is plat, beste mensen. Nog wel iets uithalen. Wacht even, voor de dropzone kan ik best langs Tieren gaan, want daar heb ik een serieuze berg af en berg op. Zo, waterzanden. Waar is die route hier? Dat is daar. Dus de mensen van het beheer van die fiets, batterijspanning, minimum voor 50 kilometer. Hè. Normaal gezien achter 10 minuten moet ik er zijn. Ik kan ook die fiets huren niet elektrisch. Hè. Dat is natuurlijk wel praktisch. Dan ben je niet plat. Allee, alhoewel bond kan gebeuren. Hè. Zo, beste mensen, hier nog even een blik op waterzanden. Daar ook het nieuwe gebouw, het nieuwe appartementsblok die er nog bij komt. Ja, ik nader. Perkpolder. Perkpolderstrand. En hier ook nog, maar dat gaat snel vooruit. Hier zijn ze al bezig met een blok hier aan de hoek. Ja, het is bergaf en daar heb ik mijn dropzone, beste mensen. Dus je ziet, ik moet van Vogelwaarde naar hier. Ik vermoed 12 kilometer. En dan terug met de taxi naar huis.
Het is bergaf, hè? Dus goed nieuws. Zo moesten mensen de dropzone. Het is mooi afgewerkt. Picknickbank, een mooie staanplaats hier voor de fietsen. Zo, ik ga al direct lok duwen. Kijken. Ja, dat is gelukt. Dan moet je het wel nog manueel doen. Wacht een keer. Als je de e-bike wil behouden, druk je op vergrendelen. Als je oude e-bike... Ja, het is definitief... Ja, maar dat is hier, hè. Dat is iedere keer... Dat hangt eraf welke het aan het zijn. Zo beëindigd. Dus dat kost mij, ik ben 2 uur en 8 minuten onderweg geweest, €7,40. Maar ik had ook een pauze van iets van 35 minuten ertussen. Dus voor mij is dat wel een oplossing nu geweest, al vanuit de Belgische grens. De volledige parcours te doen, dan ook een afspraak ertussen. Dan terug naar hier en dan nog die taxi, dat is ook wel een sociaal tarief. Ik denk dat het zal zijn van €3, dus €10 zal me dat gekost hebben. Toch wel deze ochtend om alles te doen, dus het is betaalbaar. Als je weet dat de bus 1 traject Vogelwaarde-Hulst €6 kost. Ik ben er nog nergens. Hè. Ik ben er nog aan Hulst busstation, dus ik kan niet naar je locatie. Hoe was de rit? Ja, ik ga zetten 4, want de batterijspanning zou wel, er mocht wel voor 50 kilometer beschikbaar zijn. Ja, drop-off in de buurt van mijn bestemming. Ja, dat had ik toch... Het was geen drop-off, hè. En dan de onderbond is goed, hè. Zo. Ik ga nu toch een keer kijken hoeveel de batterijspanning is van die fiets. Even kijken hier. Ik heb hier maar 2 fietsen beschikbaar, dus waarschijnlijk zijn er 2 die plat zijn. Voilà, hier. Dashen, dat is die fiets van hier. 4 kilometer staat hij, dus die was plat. Allee, kom nog, volgens de technische gegevens, 4 kilometer. Waarschijnlijk zat hij op een minimumniveau. Je hebt dat, als die batterij praktisch plat is, ook van een gewone fiets, gaat dat naar het minimum. Hè. Dan Maria 0 en dan hier Sidere 26, kijk dat is te weinig. Linea 28, dus die kilometers zijn wel goed voor Hulst en voor de grens, maar wil die echt een tour ermee doen, moeten ze bijgeladen worden. Hè? Dat is duidelijk hier. Dus het is noodzakelijk dat dat men bijlaat. Ik krijg dan ook een mail ter bevestiging van je huur is beëindigd, dus er is geen probleem, er is ook de technische dienst. Stel nu dat er iets, dat je hem niet kan afsluiten. Wat gebeurt ook wel dat slot, bepaalde nieuwe modellen hebben ook elektrisch het slot, volledig elektronisch. Dus dat blijft een keer vastzitten, dan moet je wel hun opbellen. Zo, dat was het even, mijn avontuur, maar het gaat nog verder. Hè. Ik heb hier mijn taxi, ja, ik heb dat hier ingeschat, mijn taxi na 45 minuten. Allee, okay, ik ga nog even genieten van de streek hier. Dus ja, de oproep onmiddellijk van zet alsjeblieft dropzones in Vogelwaard. Wat kost het? Er is daar een parking, er is een fietsstalling. Alles is aanwezig, gewoon een elektronisch punt. En dat is alles. Ik ga nog even kijken. Ik heb het hier nog even op de kaart. Dus je ziet hier Perkpolder een aanduiding. Dan zie je hier bij Hulst Havenfort busstation. Hier is er nu ook een stip. Wat is dat hier nu?
één. Dus het kan ook zijn dat het iemand is die zijn fiets gezet heeft. Ja, 58 kilometer beschikbaar. Oftewel is er een extra dropzone bijgekomen. Zie je 3 steppen en dan aan de grens 2 steppen. En kom je dan in Vlaanderen binnen, is het vol. Maar hier ook heb je Emmadorp, nieuwe namen, Kildrecht. Dus kijk, het is toch wel duidelijk in het overzicht hier. Kijk, hier zijn er ook 2 steppen nog nodig. Hè. Tussen Hulst en deze locatie moet er toch wel een dropzone komen. Hè. Dan zit men niet met die gekke situaties dat je moet een taxi gaan boeken om terug te keren. Zo, ik kom in de zone hier van Barregoed. Kijk, hier is er een hub. Hebben die flextaxis vanaf 30 minuten. Natuurlijk, die flextaxis bieden wel de mogelijkheid om nu praktisch in iedere dorp op een redelijke locatie te komen van je woning. Dat is wel een feit. Dat is veel verbeterd met dit hier. Maar de combinatie van deelfiets en taxi, je moet ook realistisch zijn. De uren komen soms niet overeen, dus het is wel interessant als je een fiets gebruikt dat je van A tot B kan fietsen. Natuurlijk vertrek je hier uit Waterzande, zet je hem af in Hulst, zet je hem af aan de grens, geen enkel probleem van het vertrekpunt hier. Maar moet je vertrekken uit Vogelwaarde, moet je opnieuw met een taxi naar Hulst, moet je daar een fiets huren. Oftewel moet je terug naar Vogelwaarde, opnieuw het verhaal. Moet je hem afzetten in Hulst of hier en moet je opnieuw met de taxi naar huis. Dus dat is toch wel geen praktische zaak. Hè? Hier heb ik ook al sinds jaren terug vele video's over gemaakt, over Barregoed, dronevluchten. Ook gezet op Google, dat is dan ook bekend geworden, maar ik zeg op een gegeven moment waren er zodanig veel bezoekers. Op Google Maps spreek ik over meer dan 10.000 bezoekers. Hè. Iedereen vond dat wel speciaal, een bar hier aan het Perkpolderstrand, zoals dat hier noemen. Ik vind het wel jammer het tijdverlies. Hè. Natuurlijk voor vrije tijd kan je wel even zeggen, hop, je neemt dan de fiets, je wacht even op het taxivervoer en zo. Dat gaat wel natuurlijk wel, maar bon, als je dan wil tijdsgebonden reizen, is het wel lastig. Ja, hier ook het reizen naar de andere kant. Er is daar een treinstation in die Kruiningen. Hè? Dus het treinstation van Goes voor Roosendaal. Maar bon, als je moet beginnen, ook als je afhangt van openbaar vervoer, moet je naar Terneuzen gaan via de Westerschelde-tunnel. Verlies je terug opnieuw veel tijd met de bus tot Goes treinstation en de volledig andere kant. Terwijl dat je hier feitelijk, ja, zo in principe, zoals in de oude tijd, met een bootverbinding hier naar de andere kant kunnen. Hè. Zo, beste mensen, afwachten op de taxi, nog 40 minuten. Maar ik voel me nu zoals het wachten in Huls busstation op de ene bus per uur.